Selamat siang. Goedemiddag. Kami anak-anak Ya, puji Tuhan.
Prijs de Heer. Selamat siang saudaraku sekalian. Goedemiddag alle lieve broeders en Selamat zusters. kita kembali lagi berjumpa dalam nama Tuhan Yesus We Kristus. zijn weer terug en dat we elkaar mogen ontmoeten in de naam van onze Heer Jezus Christus. Senang boleh kembali berjumpa dengan saudara. We zijn blij u weer te kunnen Dan ontmoeten. doa saya sekiranya Tuhan senantiasa melindungi dan menjaga serta memberkati saudara sekalian. En mijn gebed is dat de Heer u steeds mag beschermen en u steeds mag zegenen. Terima kasih kepada Tuhan Yesus Wij danken de Heer Jezus yang sudah menolong kehidupan kita sampai saat die ini. ons steeds helpt tot op dit moment. Mari saudaraku, sebelum kita mulai ibadah kita mau berdoa terlebih dahulu. Kom broers en zusters, voordat wij met de dienst beginnen, laten wij samen eens bidden. Minta Roh Kudus pimpin ibadah kita, We vragen dat de Heilige Geest onze dienst mag leiden. supaya semua boleh berjalan atas pimpinan Tuhan. Dat alles onder zijn leiding mag komen of gebeuren. Segala pujian, hormat, kemuliaan hanya untuk Tuhan kami Yesus Kristus. Alle lof, eer en heerlijkheid zijn alleen voor u, Heer Jezus. Tidak ada yang sama seperti Engkau En er is Tuhan. niemand gelijk aan u, Heer. Engkaulah segala-galanya dalam kehidupan kami. U betekent alles voor ons Dan leven. kami bersyukur kami boleh ada sampai saat ini. En we zijn blij, we zijn dankbaar dat wij nog mogen zijn tot Ini op dit bukan moment. karena kuat dan gagah kami Het Tuhan, is niet door ons eigen kracht, door ons eigen tetapi kunnen. semuanya itu karena kebaikan dan anugerah Tuhan. En alles is alleen door uw goedheid en door uw genade voor ons. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Kami mau Vader. masuk dalam ibadah live streaming pada siang hari En we ini. willen beginnen met de livestreamingdienst op deze Roh middag. Kudus pimpin Heilige Geest leidt ons dari awal sampai pada van akhirnya. het begin tot het Semua einde. boleh berjalan atas pimpinan Tuhan. En dat alles onder uw leiding mag gebeuren. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Di dalam Vader. nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Kami Jezus sudah Christus berdoa sambil mengucap hebben syukur. wij gebeden in dankzegging. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, amin. Amen, Puji amen. Tuhan, puji Tuhan. Goedemiddag, lieve broeders en zusters. Haleluya. We zijn blij dat wij hier weer aanwezig kunnen zijn. En zoals net werd gezegd, is alleen door de genade van de Heer. En wij willen een eerste lied gaan zingen dat zegt dat we niet bang hoeven te zijn, niet hoeven te vrezen, ook niet voor de dag van morgen. Met al onze zorgen, al onze lasten, al onze angst, al ons verdriet, Amin. kunnen we alleen tot God brengen. Laat alles, al wat wij hebben, tot God brengen, broeders en zusters. Laten wij niet tot de mens brengen, maar laat alles in gebed tot God brengen. En wij geloven dat God ons zal herstellen in alle dingen. En laten we dit lied met heel ons hart zingen. Laten wij tot de Vader komen. Bapakku datang menyembahmu di sini. Ku percaya pada bagiku. Takut, Sebab sebab kau kau sertaku. Tak usah ku bimbang, kau di dalamku. Tak usah ku cemas, kau penghibur. Saat ku lemah, kau kuatku. Nyanyi haleluya, Ku nyanyi haleluya. nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, Ajaib. ajaib Hij is wonderbaar perkasa, God. Perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya, amin. Ku nyanyi haleluya.
usah ku takut, sebab Kau sertaku. Tak usah ku Bimbang, Kau di dalamku. tak usah Ku cemas, Kau penghiburku. Saat ku lemah, Kau kuatku. Ku nyanyi haleluya. Laten we het heel ons hart zingen. Ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Haleluya. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Haleluya. Hidupku Laten we nogmaals tak zingen. usah ku takut, tak usah ku takut. Wij hoeven niet bang te zijn. Kau sertaku. God is met ons, Tak broeders en zusters. usah ku bimbang, Kau di dalamku. Tak usah ku cemas, Kau penghiburku. Saat ku lemah, Kau kuatku. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Amin. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh Kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Di hidup, haleluya. Di hidup, di hidupku. Halleluja. Amen. Hij laat ons steeds zien dat Hij de wonderbare God is. Door zijn daden in ons leven laat Hij zien dat Hij werkelijk de goede, getrouwe God is aan ons allen. En laten wij het volgende lied zingen. Te midden van de moeilijke tijd waarin wij nu vandaag de dag leven. Dat dit ons gebed mag zijn. Gebed ook voor onszelf. Dat wij zelf ook hersteld mogen worden. Dat ons gezin hersteld mag worden. De mensen die wij lief hebben hersteld mogen worden. Vrienden, kennissen, wie dan ook, waar dan ook. Ook op het werk. Maar ook voor dit land. Dit land Nederland heeft gebed nodig, broeders en zusters. En dat God tot onze harten mag spreken. Wij hebben God nodig in ons leven. En wanneer wij onszelf willen vernederen, God zal antwoorden, zegt dit lied. Wanneer wij onszelf willen vernederen, God zal ons verhoren. Laat dit ons gebed zijn, herstel ons land. Halleluja. Als mijn volk zich vernedert voor mij.
menjadi doa kami Tuhan Yesus. Dit is het gebed van ons, Engkau Heer. Tuhan atas segala bangsa. U bent de Heer boven Karena alle volken. firman-Mu berkata, Want uw woord biar zegt, setiap lutut bertelut, eens zal elke knie zich setiap lidah buigen, mengaku eens zal elke bahwa tong Yesus belijden Kristus adalah dat Tuhan. u, Heer Jezus Christus, Oh waarlijk Tuhan Heer Yesus, bent. kami datang kepadamu. En Heer, wij willen tot u Kami komen. percaya segala kuasa ada di dalam tangan-Mu We geloven Tuhan. dat alle kracht en macht in uw handen Inilah is. yang menjadi doa-doa kami sebagai anak-anak-Mu, orang-orang yang En percaya, dit is ons gebed als uw kinderen, als gelovigen. yang Amen. hidup di negeri ini We Tuhan. leven in dit land, Heer. Ampuni negeri ini Vergeef Tuhan. dit land, Heer. Pulihkan negeri ini Herstel Tuhan. dit land, Heer. Biar kasih En Tuhan laat uw liefde melanda negeri ini dit Tuhan. land overstromen. Kami percaya En wij kalau geloven, Tuhan bergerak, als u, Heer, zal kalau bewegen, Tuhan bekerja, als u werkt, kalau Roh Kudus de bekerja, Heilige Geest werkt, segala sesuatu pasti terjadi. zeker zoveel dingen zal gebeuren, Biar nieuwe dingen. setiap lutut En bertelut, dat elke knie mag setiap buigen, lidah mengaku elke tong zal bahwa belijden, Yesus Kristus dat alleen Jezus Christus, adalah Tuhan bagi kemuliaan Allah Bapa. de enige Haleluya. waarachtige God is voor de heerlijkheid en naam van de Vader. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Kami mau Jezus. mendengarkan firman-Mu. Wij willen naar uw woord Firman horen. yang Kau sudah taruh di hati En hamba-Mu. het woord dat u in het hart van uw Dan dienaar hamba mau heeft gelegd. menyampaikan ini kepada umat En Tuhan uw dienaar wil dit doorgeven aan uw volk. yang menyaksikan acara live streaming pada siang hari ini. Allen die getuigen zijn van deze livestream. Biar Roh Kudus bekerja. Laat uw heilige Roh geest Kudus werken. menjamah. Laat uw heilige geest ons Karena aanraken. kami percaya Want wij geloven. kalau firman dan Roh Kudus bekerja, Het woord en de heilige geest zullen samenwerken. sesuatu pasti terjadi. Dan zal er zeker iets gebeuren. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Vader. Dalam nama Tuhan Yesus In de Kristus, naam van onze Heer Jezus kami Christus sudah berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin, amin, amin. Amin. Puji Tuhan saudaraku sekalian. Prijs de Heer, broeders en zusters. Sebelum saya menyampaikan firman Tuhan, Voordat dit Gods woord zal doorgeven, saya hendak mengucapkan selamat hari Bapa. wil ik ook de vaders gezegende Vaderdag toewensen. Karena hari ini semua bapak-bapak merayakan hari Bapa. Want het is vandaag de dag van de vaders. Biar bapak-bapak tetap semangat En dat de vaders steeds spirit hebben. melayani Tuhan, En de Heer te blijven dienen. mengiring Tuhan, De Heer te blijven volgen. sampai Tuhan Yesus datang kembali di kali yang kedua. Totdat de Heer voor de tweede maal zal komen. Haleluya. Halleluja. Siang hari ini saya akan menyampaikan firman Tuhan En op deze middag wil ik Gods woord doorgeven. yang saya beri judul Bangun dari Tidur. En wat het thema is voor vandaag, is titel, word wakker uit uw slaap of uit uw geestelijke slaap. Bangun dari tidur. Bapak-bapak, bangun Voor de dari tidur. vaders ook word wakker uit Ja. de geestelijke slaap. Dan saya percaya hari ini kita semua sudah bangun. En ik weet alleen één ding, ja, uit de gewone slaap, wij zijn allemaal wel wakker. Kita sedang beribadah kepada En Tuhan. wij zijn ook bezig met de dienst. Kita akan menikmati hadirat Tuhan. En wij willen ook genieten van Gods Dan aanwezigheid. pasti saudaraku, Tuhan pasti memberkati kehidupan saudara dan En saya. zeker zal de Heer u mijn leven zegenen. Roma 13 Romeinen 13, ayat yang ke-11. vers 11. Roma 13 ayat yang ke-11 Romeinen berkata, 13, vers 11. demikian bunyi firman Zo Tuhan. zegt Gods woord voor ons. Hal ini harus kamu lakukan. Op deze dingen moet u doen. Tidak ada tawar-menawar, In het Indonesisch duidelijk, daar is geen onderhandeling. daarin. harus kamu lakukan. Deze dingen moeten wij doen. Apa yang akan kita lakukan? En wat zullen wij dan moeten doen? Karena kamu mengetahui keadaan waktu sekarang. Omdat wij moeten verstaan wat voor tijd wij vandaag de dag leven. Kita semua mengetahui keadaan waktu kita sekarang. Wij verstaan nu, wij begrijpen nu in wat voor tijd wij leven. Yaitu bahwa saatnya
En dat is dat nu is het moment. telah tiba bagi kamu Het is nu of thans het moment voor u untuk bangun dari tidur. Haleluya. om uit de slaap of geestelijke slaap te ontwaken. Sebab Waken. sekarang keselamatan Wakker worden. sudah lebih dekat Te ontwaken omdat de tijd is al nabij. bagi kita daripada waktu kita menjadi percaya. Want het heil is ons nu meer nabij, is dichterbij gekomen dan toen wij tot het geloof kwamen. Tahukah saudara bahwa kita semua Weet u broers dat wij allemaal, orang-orang yang percaya wij allen die gelovigen zijn, adalah target untuk mengalami kemuliaan Tuhan. God heeft het doel dat wij ook zijn heerlijkheid mogen zien Ja. of ervaren in Coba ons leven. tanamkan di pikiran kita. En dat wij ook in ons gedachten moeten planten. Taruh itu di hati kita. En ook in Bahwa ons hart moeten saudara planten. Dat dan u saya en ik adalah target is het doel eigenlijk. untuk mengalami kemuliaan Tuhan. Is Gods doel dat we allen ook zijn heerlijkheid mogen proeven en Ah, ervaren. In ons Itulah leven. sebabnya jangan heran. En daarom laten we dan niet verbaasd zijn. Lalu saudara bertanya kepada saya, En dat u dan misschien mij in vraag stelt. kenapa kalau jadi orang Kristen itu sepertinya membingungkan? Waarom is het wanneer ik christen ben geworden, toen ik christen ben geworden, dat alles een beetje verwarrend is geworden. Satu kali mengalami tantangan, En zo ook dat wij ook tegenstand of tegenwerking lalu meemaken. di lain kali mengalami persoalan, En dat we een andere moment of andere tijd problemen of moeilijkheden lalu ervaren. mengalami pergumulan, En een ander moment zullen wij ook strijd ervaren. lalu mengalami peperangan. Strijd ervaren. Terus tidak pernah berhenti di dalam hidup ini, Een saudaraku. geestelijke strijdvoering en het houdt eigenlijk nooit op in ons Mungkin leven. saudara berpikir dulu waktu saya belum di dalam En Tuhan. misschien dacht u, ja, vroeger toen ik nog niet in de Heer was. Waktu saya belum sungguh-sungguh di dalam Tuhan. Vroeger toen ik nog niet helemaal in de Heer was. Kelihatannya aman-aman saja. Dan leek het net alsof allemaal zo rustig verloopt. Kelihatannya tidak mengalami persoalan, pergumulan, dan lain sebagainya, tantangan. En het lijkt net alsof wij niks meemaken wat erg was. Strijd, tegenstand, tegenwerking en zoveel dingen meer. Tetapi setelah saya percaya Tuhan, Maar juist vanaf het moment dat ik in de Heere God geloof. setelah saya sungguh-sungguh ikut Tuhan, En vanaf het moment dat ik werkelijk de Heere volg met heel mijn hart. tantangan datang, Komen al die dingen in je op mij af. pergumulan datang, Tegenstand, tegenwerking, strijd. persoalan datang. Problemen, moeilijkheden. Oh, saya mau kasih tahu saudara. Zoveel dingen. Saya mau kasih tahu. Ik wil u laten weten. Karena setan tahu, Want de Satan weet karena saudara adalah target dat u het doel bent geworden. untuk mengalami kemuliaan Tuhan. Dat u als mens, als persoon, Gods heerlijkheid zal ervaren of meemaken. Dan keselamatan itu sudah semakin dekat, firman Allah berkata. En hier staat het heil of de redding komt steeds dichter en dichter en dichterbij. Jadi jangan saudara khawatir, Dus maak u geen zorgen. jangan kita menjadi takut, Laten we niet steeds bang karena worden. firman Allah berkata Want Gods woord zegt bahwa Tuhan sekali-kali tidak akan pernah meninggalkan kita. dat God geen zins of nooit ons zal willen Dan verlaten. dia janji saudara, En hij heeft beloofd. dia akan menyertai kita sampai kesudahan zaman. En hij Haleluya. zal steeds en altijd met ons zijn, met ons gaan, tot het einde van deze wereld. Karena itu firman Allah berkata, Daarom Gods woord zegt, bangunlah dari tidur. word wakker uit uw geestelijke slaap. Nah saudaraku, itulah sebabnya saya mau mengatakan kepada saudara, En daarom wil ik deze dingen zeggen tot u. yang paling mengerikan di dalam hidup ini En wat zo eng kan kunnen zijn, zal zijn in ons leven. atau lebih tepatnya yang paling menakutkan di dalam kehidupan kekristenan Wat ik nog meer duidelijker moet zeggen is wat zo eng kan zijn voor een christelijk persoon of christelijk leven. bukan karena dia mengalami kegagalan, bukan.
is niet omdat wij mislukkingen niet moeten meemaken. Bukan karena dia jatuh sakit, bukan Is ook saudara. niet wanneer wij dan ziek worden. Bukan karena dia tidak punya uang, bukan. Itu Is bukan ook sesuatu yang mengerikan. Omdat wij misschien niet zoveel geld hebben. Dat is niet wat eng is. Bukan. Helemaal Melainkan saudara, Helemaal niet. ketika orang Kristen itu mengaku mengasihi Tuhan, Maar het is juist het moment wanneer een christen zegt met zijn mond dat hij de Heere kent. percaya kepada Tuhan, En dat hij zegt van dat hij gelooft in God. ikut Tuhan, De Heere volgt. tetapi dalam kondisi tidur rohani, itu yang berbahaya. Maar dat wij toch nog in geestelijke slaap zijn gevallen. Itu Dat yang is berbahaya, gevaarlijk. saudaraku. Dat is pas gevaarlijk, broeders Ya, en zusters. bukan karena jatuh sakit, bukan is niet- karena gagal, Het moet bukan. niet eng voor ons zijn omdat wij ziek worden. Bukan of karena ziek kita zijn. tidak memiliki apa-apa, bukan Ook niet saudaraku. omdat we niet zoveel geld hebben. Of omdat we niet zoveel bezitten of rijkdom hebben. Karena saya Dat hoeft niet percaya eng te kalau zijn. kita ikut Tuhan sungguh-sungguh, rencana Tuhan tidak mungkin gagal dalam kehidupan Want ik kita. geloof hierin, wanneer wij de Heer met heel ons hart volgen, Gods plannen voor ons allemaal zullen nooit mislukken. Tetapi yang berbahaya ketika kondisi kerohanian Het kita kan gevaarlijk zijn tidur. wanneer onze geestelijke conditie in slaap is. Saudara, singa itu Broeders en zusters, wanneer we spreken over leeuw, akan sangat menakutkan een leeuw kan ook heel eng voor ons zijn. kalau dia lagi bangun. Vooral wanneer die leeuw wakker is. Ya, kalau dia lagi bangun, jangan coba-coba dekat singa. Wanneer leeuw wakker is, we moeten niet proberen om dichter bij de leeuw te komen. Tetapi kalau dia lagi tidur, Maar wanneer de leeuw in slaap is, dia tidak bisa menerkam, dia tidur, nggak bisa, nggak hij kan berbuat ons apa-apa, niet saudara. aanvallen, hij kan ons niet grijpen of wat dan ook. Hij doet niks tijdens slaap. Kenapa saya mengatakan demikian? Waarom zeg ik dit tot u? Karena banyak gereja, Want ook vele kerken, banyak anak-anak Tuhan maar ook kinderen van God, as a sleeping giant. wij zijn gelijk als slapende reuzen. Raksasa tapi tidur, Wij saudaraku. kunnen misschien wel een reus zijn, tussen aanhalingstekens, maar wij slapen. Gereja kelihatannya dari luar megah, hebat. En van de kerk kunnen wij ook misschien beoordelen of vinden dat de kerk zo mooi en zo groot en zo geweldig is. Dan kita melihat juga ada banyak orang Kristen kelihatannya dari luar gagah, saudaraku. En zo ook misschien kunnen wij zien de christenen van de buitenkant alleen zien ze ook zo geweldig Tetapi uit, zo sebenarnya groot. mereka itu sedang tidur. Maar het kan zo zijn dat wij geestelijk in slaap Dari zijn mana gevallen. kita tahu gereja itu tidur? En de grote vraag is nu, hoe kunnen wij weten dan als kerk wanneer de kerk ook geestelijk in slaap is gevallen? Tadi saya mengatakan dari mulutnya mengaku memuliakan Tuhan, Want ik heb net al gezegd, misschien alleen met onze mond kunnen we zeggen dat wij God kennen of de Heere kennen in ons leven. tetapi hatinya jauh dari Tuhan. Maar het kan zo zijn dat ons hart ver wijkt van God of ver weg is van God. Atau anak Tuhan, orang Kristen yang tidak pernah mengalami Tuhan. Het kan ook zo zijn dat kinderen van God worden genoemd, maar dat we nog nooit iets met God hebben ervaren of meegemaakt. Nah, ketika orang Kristen anak Tuhan tidak pernah mengalami Tuhan di dalam hidupnya, dia tidur secara En zo rohani. is het voor de christen, voor het kind van God, wanneer wij nooit iets hebben meegemaakt of ervaren met God, dan zullen wij vanzelf wel geestelijk in slaap vallen. Itulah sebabnya saya berdoa. En daarom bid ik. Kita jadi anak Tuhan, kita jadi orang Kristen bukan karena kata orang. En daarom bid ik, wij zijn kinderen van God geworden en gelovigen, niet omdat andere mensen dat tot ons zeggen. Kita jadi orang Kristen, kita jadi anak Tuhan bukan karena ikut orang. En wij zijn een kind van God, niet om anderen na te lopen of navolgers te zijn. Tetapi saudaraku, kita percaya Tuhan, kita ikut Tuhan, kita melayani Tuhan karena kita mengalami
Tuhan secara pribadi. Maar wij Haleluya. geloven in de Heer, wij dienen de Heer. Het is niet om vanwege andere mensen, maar het is omdat we zelf ervaren hebben met Hem. Nah saudaraku, terlebih lagi dalam situasi keadaan seperti sekarang ini. En te meer, broeders en zusters, wij leven nu in deze soort situatie. Pola hidup kita, gaya hidup kita mulai dibatasi. En onze levensmanier, onze levensstijl, in heel veel dingen worden wij ook begrensd Ja. of beperkt. Kita tidak boleh lagi untuk sementara waktu ya, tidak En boleh voor lagi deze berjabatan tangan. Voor deze voorlopige tijd mogen we elkaar niet meer hand geven. Ya. Tidak boleh lagi cipika-cipiki, nggak boleh lagi. Mogen we elkaar ook niet groeten met een kus of wat dan ook. Ya. Nanti di gereja juga kalau kita kebaktian nggak boleh nyanyi. En zelfs ook Bayangkan, wanneer saudara. wij straks ook met de dienst vervolgen, eigenlijk in de kerk in Nijmegen dan. Ja, dan mogen wij ook niet meer zingen. Nggak boleh nyanyi. Voorlopig. Kita hanya seperti patung saja. En dan zijn we gelijk misschien als beelden of standbeelden. Biarlah mulut kita nggak boleh nyanyi, tapi saya berdoa hati saudara tetap menyanyi untuk Al Tuhan. mogen we niet Haleluya. onze mond gebruiken om te zingen, maar dat ons hart wel zingt voor God. Inilah batasan-batasan yang sedang saudara dan saya hadapi. Dat zijn de grenzen of beperkingen waar wij mee te maken hebben vandaag de dag. Oke lah kita secara jasmani kita dibatasi. Tapi saya menganjurkan saudaraku, jangan sampai kehidupan kerohanian kita dibatasi saudara. Maar we hebben zoveel dingen beperkingen voor ons lichaam. Maar ik bid en ik hoop dat wij daardoor niet ook geestelijk beperkt of geestelijk begrensd moeten worden. Tidak ada yang dapat membatasi kehidupan kerohanian setiap anak-anak Tuhan. Want het zal niet zo moeten zijn dat we ook in het geestelijk leven daardoor beperkt zullen worden. Dat zal niet Selama moeten Roh worden. Kudus tinggal di dalam hati kita. Want de Heilige Geest is nog steeds in ons. Dia yang ada di dalam kita lebih besar daripada yang berasal dari dunia. Hij die in ons is vele malen groter dan die in de wereld is. Nah, kalau rohani kita bisa dibatasi, itu berarti dalam kondisi yang berbahaya. Dia sedang tidur secara Want wanneer rohani. wij nou door deze situatie, omstandigheden ook geestelijk beperkt worden of begrensd worden, dan bevinden wij ons in een gevaarlijke situatie. Dan zullen wij vanzelf wel geestelijk ook in slaap kunnen vallen. Itulah sebabnya pesan firman Allah pada siang hari ini, En saudara. daarom de boodschap deze middag, Di broeders en dalam zusters, segala keadaan, in alle omstandigheden. saudara dan saya harus bangun dari tidur. U en ik moeten wakker worden. Of Bangun wakker dari blijven tidur. uit de geestelijke slaap. Mengapa saya mengatakan demikian? Waarom zeg ik dit tot u? Saudara lihat di Roma 13 ayat yang ke-12. Kom, laten wij samen lezen in Romeinen hoofdstuk 13, Ayat yang ke-12 berkata, vers 12 zegt ons iets. hari sudah jauh malam, Hier staat het, de nacht is ver gevorderd. telah hampir siang. De dag is nabij. Sebab itu marilah kita menanggalkan perbuatan-perbuatan kegelapan. Laten wij dan samen de werken van de duisternis afleggen. Dan mengenakan perlengkapan senjata terang. En aandoen de wapenen van het licht. Oh saudaraku, sudah bukan waktunya lagi kita melakukan atau mendukakan hati Tuhan. En broeders en zusters, het is niet meer de tijd dat we steeds Gods hart willen bedroeven of verdriet aandoen. Jangan buang-buang waktu untuk hal-hal yang tidak berguna. Met andere woorden, laten wij onze tijd niet vergooien voor allerlei onnuttige dingen. in Firman ons leven. Tuhan berkata, pergunakanlah waktu yang ada. Want Gods woord maakt ons duidelijk, gebruik of beter benut de tijd die er nog voor u is. Tebus waktu yang ada, En de saudaraku. andere vertaling is verlos de tijd die u nog krijgt. Karena hari-hari ini adalah jahat. Want deze dagen waarin wij leven zijn
echt kwaaie dagen. Kenapa jahat? Karena Alkitab berkata Waarom? hari sudah jauh Waarom malam. kwade dagen? De Bijbel maakt ons ook duidelijk. De nacht is ver gevorderd. Hari sudah jauh malam. Het is nu al nacht, middernacht. Nah saudaraku, saudara masih ingat En broeders en zusters, denkt u nog eens terug. pada waktu Tuhan Yesus bersama dengan 3 orang muridnya Toen de Heer daar was met zijn 3 discipelen. pergi ke taman Getsemani En hij ging daar naar de hof van Gethsemane. untuk berdoa di sana. Om daar te bidden. Dan Alkitab berkata, En de Bijbel zegt. Tuhan Yesus berdoa sepanjang malam. Dari tengah malam, sepanjang malam sampai hampir pagi, saudara. En de Heer ging daar bidden. En hij ging daar zelfs ook tot diep in de nacht, middernacht. Tot de Bayangkan. ochtend. Tuhan Yesus sepanjang malam, De saudaraku. hele avond en de nacht. Sampai menjelang pagi berdoa kepada Bapa Tot di in de surga. ochtend heeft hij tot de Vader gebeden. Tetapi apa yang terjadi dengan ketiga muridnya yang ikut bersama dengan Maar Tuhan wat er Yesus? dan tijdens die tijd gebeurt met die 3 discipelen die samen met hem waren. Yohanes, Petrus, dan Yakobus. Johannes, Petrus, Jacobus. Mereka tertidur. Zij waren allemaal in slaap gevallen. Mereka tertidur. Zij waren in slaap Karena gevallen. mereka tidak bisa menahan ngantuknya mereka. Want ja, ze hadden slaap gekregen. Sehingga Tuhan Yesus berkata kepada mereka, En zo zei de Heer Jezus ook tot hen. tidak sanggupkah kamu berjaga-jaga dengan aku 1 jam saja? Bent u niet in staat, zijt gij niet in staat om 1 uur met mij te waken? Tidak sanggupkah kamu bangun dari tidur bersama-sama dengan aku? Bent u niet in staat om 1 uur wakker te blijven samen met mij? Apa maksud semuanya ini, En saudaraku? wat is dat alles? Wat voor betekenis heeft dat? Tuhan Yesus tidak mau De Heere Jezus wil niet gereja Tuhan, dat zijn kerk, anak-anak Tuhan Gods kinderen, tertidur secara rohani pada tengah malam. straks geestelijk in slaap zullen vallen tijdens de nacht. Kalau saudara menjumpai di dalam Alkitab berbicara tentang jauh malam, tengah malam, Wij lezen hier de nacht. Het It- is ver in de nacht. Of het is itu ver gevorderd. berarti akhir zaman. Dat is geestelijk gezien voor ons de eindtijd. Waktunya sudah dekat. De tijd is nabij. Kesempatan yang ada tidak lama lagi. En de tijd zal komen. Het zal niet meer lang duren. Gereja akan disempurnakan. Dat de kerk vervolmaakt zal worden. Kesusahan besar akan terjadi. Want de grote verdrukking staat voor de deur. Antikristus akan muncul. Want de antichristus zal straks ook verschijnen. Dan yang pastinya, saudaraku, En wat zeker is, Yesus segera datang kembali is dat Jezus ook terug zal komen. untuk menjemput orang-orang yang percaya kepadanya. Om hen op te halen die in hem geloven. Itulah sebabnya, saudaraku, En daarom, broeders en di zusters, tengah malam ini berbicara akhir zaman. wij leven nu midden in de nacht. Wij leven nu in de eindtijd. Jangan sampai kerohanian saudara dan saya Laat het niet toe tertidur. dat uw geestelijk leven, mijn geestelijk leven, daardoor in slaap gesust wordt. Saudara harus bangun. U moet zelf wakker worden. Saya harus bangun. Ik moet zelf ook wakker willen worden. Karena kesempatannya tidak lama lagi. Want de tijd of gelegenheid, dat is niet lang meer. Waktunya sudah tidak lama lagi. Want de tijd zal komen. Het is niet lang meer. voor Saudara, ons uit. perhatikan apa yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. En let u op wat de Heer Jezus zegt. Di dalam Matius 24. Wij kunnen dat ook lezen in Matthäus hoofdstuk 24. Ayat yang ke-22 berkata demikian. Vers 22 zegt ons iets. Matius 24 ayat 22. Matthäus 24 vers 22. Ini adalah peringatan Tuhan. Dit zijn de waarschuwingen van de Heer. Peringatan yang dari Tuhan buat gereja Tuhan, buat saudara dan Waarschuwingen saya. van de Heer voor de kerk. En Dan dat is voor u en voor mij. sekiranya waktunya tidak dipersingkat. En hier staat er verder.
En als die dagen niet ingekort zal worden. Sekiranya waktunya tidak dipersingkat, En indien of als die dagen niet ingekort zal worden. maka dari segala yang hidup tidak akan ada yang selamat. Andere vertaling is, dan zal alles wat leeft niet meer lang behouden blijven. Akan tetapi, Alle vlees zal niet Ini. behouden worden, staat hier. karena orang-orang pilihan, Maar, hier staat heel duidelijk, doch ter wille van de uitverkorenen. jadi Letterlijk. Tuhan lebih serius untuk memperhatikan orang-orang pilihannya. Dus de Heere geeft zijn aandacht aan ons. Hier staat het, aan de uitverkorenen. Banyak yang dipanggil, sedikit yang dipilih. Maar laat het zo zijn in ons leven niet dat wij alleen maar geroepen zijn, maar bovenal ook uitgekozen zullen worden. Akan tetapi oleh karena orang-orang pilihan, waktu itu akan dipersingkat. En Haleluya. er staat is vanwege die uitverkorenen, vanwege hen, zegt hij letterlijk de Bijbel, zullen die dagen of die tijd worden verkort. Jadi Tuhan sendiri yang akan mempersingkat waktu. Met andere woorden, God zelf zal onze tijd, menselijke tijd, inkorten. Saudara jangan tanya kepada saya bagaimana caranya. Tuhan punya cara. Ik weet ook niet alles, hoe het proces, hoe dat gaat allemaal. U hoeft niet aan mij te vragen, maar God heeft zijn eigen manier daarvoor. Itu bukan kita punya urusan. Bukan saudara Dat is dan niet saya punya onze urusan. zaak. Dat is niet uw zaak, dat is ook niet mijn zaak. Itu Hoe dat urusannya gaat. Tuhan soal mempersingkat waktu. Dat is Gods almacht eigenlijk. Gods soevereiniteit om onze tijd in te korten. Tetapi tugas kita adalah Maar wij hebben nog wel een taak. mari kita bangun dari tidur. Laten wij allen geestelijk wakker worden. Kerohanian kita harus meningkat. Ons geestelijk leven moet een ontwikkeling Dan saya maken. sebagai hamba Tuhan, saya mendorong saudara. Moet een groei meemaken nu. En ik wil u aansporen. Saya als dienaar van de mengajak Heer. saudara En ik wil u aansporen. untuk selalu mengutamakan Tuhan lebih daripada semuanya. Om dit voor ogen te hebben dat God het belangrijkste is en wordt voor ons leven. Sekaranglah waktunya. Nu is de tijd. Sekaranglah kesempatannya Nu hebben wij nog de gelegenheid untuk mengambil keputusan. om zelf de beslissing te nemen. Saya mau cari Tuhan. Ik wil God zoeken. Saya mau cari kerajaan Ik wil sorga. Gods koninkrijk zoeken. Saya mau hidup di dalam rencana Ik Tuhan. wil leven in Gods plan. Ini adalah hal yang paling penting di dalam kehidupan ini, Dit saudara. is iets wat het belangrijkste moet zijn, moet worden voor ons menselijk leven. Karena kita tidak tahu kapan waktunya itu datang. Want wij weten niet precies het moment wanneer alles voorbij is. Tetapi yang firman Allah tekankan di sini, Maar wat Gods woord hier ook benadrukt, bahwa Tuhan sendiri, dat God zelf is, Tuhan sendiri de Heer zelf, akan mempersingkat waktu itu. zal de menselijke tijd van ons allemaal inkorten. Saudara, mencari Tuhan, mengikut Tuhan, melayani Tuhan tidak bisa dipaksa. En broeders en zusters, de Heer willen zoeken, de Heer willen volgen, de Heer willen dienen. Dat zal nooit uit dwang gedaan kunnen Saya worden. tidak bisa memaksa saudara. Want ik kan als mens u ook niet daartoe dwingen. Saya hanya dapat menganjurkan. Maar ik wil u steeds adviseren. Tetapi saudara sendiri yang harus memutuskan. Aansporen, maar u zelf moet voor uw eigen leven de beslissing Kalau nemen. saudara memutuskan, aku mau cari Tuhan. Als u zelf een besluit hebt genomen om de Aku Heer mau te ikut zoeken. Tuhan. Ik wil de Heer volgen. Aku mau hidup di dalam rencana Tuhan. Ik wil leven in zijn plan. Saudara adalah orang-orang yang dipilih oleh Tuhan Dan zult u worden uitgekozen door God. untuk mewarisi kerajaan Tuhan. Om Haleluya. als erfgenamen zijn van zijn koninkrijk. Itulah sebabnya kita harus bangun dari tidur. En daarom moeten wij
wakker worden. Saya masih ingat perkataan Tuhan Yesus yang berkata, Uit de slaap. Ik denk nog aan de woorden van de Heer. barang siapa mempertahankan nyawanya, Wie zijn eigen ziel of zijn eigen leven wil behouden, ia akan kehilangan nyawanya. die zal het juist verliezen. Dan barang siapa kehilangan nyawanya karena aku, kata Tuhan En Yesus, verder zegt hij, maar wie zijn ziel of zijn leven verliest vanwege mij, zegt de Heer, ia akan memperolehnya. die zal juist het leven ontvangen. Izinkan saya untuk menjelaskan ayat ini, saudara. En ik wil u toch wel uitleggen dit vers voor u. Saya mau menjelaskan. Ik wil dit duidelijk Apa maken. maksudnya Tuhan Yesus berkata demikian? Waarom? Wat zegt de Heer daar in de vers dan? Sebenarnya Tuhan mau mengatakan begini. Eigenlijk is dat de Heer dit zegt. Kalau tujuan hidup kita, Als ons kalau tujuan hidup saya als mijn eigen levensdoel hanya untuk mencari pemenuhan jasmani saja, alleen maar is om lichamelijke of aardse verlangens tegemoet te komen, tanpa memikirkan hal-hal yang rohani, zonder daarbij te denken aan het geestelijke bestaan of geestelijk leven, maka semuanya itu satu kali saat semuanya itu akan hilang. dan zal alles wat aards is of wat lichamelijk is vanzelf wel verdwijnen. Semuanya akan hilang. Alles zal weggaan, weg zijn. Segala sesuatu yang sifatnya jasmani Alles wat aards is, tidak akan pernah mewarisi hal-hal yang sifatnya rohani. zal nooit eigenlijk erven geestelijke erfenis. Tetapi Maar is het ook omgekeerd? kalau saudara di dalam hidup saudara dan saya Als u uw leven, maar ik ook in mijn eigen leven, mengutamakan hal-hal yang rohani, ziet dat de geestelijke dingen boven alles is of het belangrijkste is, itu sifatnya kekal. die dingen zijn juist eeuwig. Itu sifatnya kekal, saudaraku. Dat alles is Tidak eeuwig. akan pernah hilang. Eeuwig van aard en het zal nooit verdwijnen. Itulah of sebabnya vervagen. ini adalah tugas gereja En daarom dit is ook de taak van de kerk. yang dibawa oleh Roh Kudus Wij allen zullen door de Heilige Geest gebracht worden. untuk membuat anak-anak Tuhan mengerti Om ons indachtig maken of om ons te laten begrijpen. bahwa saudara dan saya harus lebih mengutamakan yang sifatnya rohani. Dat wij, u en ik, wij allen op een gegeven moment ook dit moeten zien. Dat het geestelijke vele malen belangrijker zal moeten worden dan al het aardse. Bukan yang jasmani, saudaraku. Niet steeds die lichamelijke dingen van ons. Kenapa saya mengatakan demikian? Waarom zeg ik dit tot u? Tuhan Yesus berkata, De Heer zegt, carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. zoek eerst het koninkrijk van God en al zijn Cari dahulu gerechtigheid. kerajaan Allah dan kebenarannya. Zoek eerst het koninkrijk van God en zijn waarheid. Artinya, Tuhanlah yang diutamakan di dalam kehidupan En kita. die woorden wijzen uit dat de Heere God het belangrijkste is voor ons. Baru dikatakan, maka semuanya itu apa? Daarna wordt er ook gezegd, dan daarna zal alle andere dingen. Semuanya itu adalah segala sesuatu yang dibutuhkan di dalam kehidupan jasmani kita, itu adalah tambahan dari Tuhan. Dan zullen al die andere dingen, die aardse dingen eigenlijk als een toevoeging zijn van God voor ons allen. Jadi yang segala sesuatu yang sifatnya jasmani itu tambahan dari Tuhan, Dus saudara. alle die dingen, al die bijzaken, ze zijn allemaal als toevoeging voor ons leven, dat God in ons leven Ja. zal geven. Segala sesuatu yang tubuh ini membutuhkan itu tambahan dari Tuhan. Alles wat dit lichaam nodig heeft, God zal ook al die dingen toevoegen Ja. of erbij geven. Kesehatan saudara itu tambahan dari Tuhan. Als wij nu willen spreken, gezondheid in deze tijd Tambahan dari is Tuhan. nummer 1. En dat komt alleen van God. Waduh, makanya hidup ini hanya tergantung dari Tuhan saja. En daarom, dit leven is ook letterlijk afhankelijk van God. Ya, yang paling penting Wat di dalam belangrijk hidup is ini in dit leven, adalah Tuhan dan kerajaannya.
de Heere God, hem leren kennen en zijn koninkrijk. Mengingat waktunya sudah Want dipersingkat. wij lezen nu dit, de tijd wordt verkort. Ya, waktunya Ingekort. Tuhan akan persingkat. De tijd die er nog is, wordt straks ingekort. Sehingga akan menyadarkan setiap kehidupan kita. En dat zal juist de mens duidelijk moeten maken of beseffen. Bahwa saudara dan saya harus bangun dari tidur rohani. Is dat u en ik uit ons geestelijke slaap Cari wakker Tuhan. moeten worden. Zoek eerst God in uw leven. Rindukan Tuhan di dalam hidupmu. Maar er moet een verlangen zijn naar God. Seperti Daud berkata, Zoals David heeft gezegd, aku haus kepada Tuhan. ik ben dorstig. Seperti rusa yang merindukan air. Ik ben dorstig naar God zoals een hert dat verlangt naar water. Demikianlah jiwaku haus kepada Tuhan. En zo is het, onze ziel verlangt naar God. Jiwa ini hanya dapat dipuaskan dari Tuhan. En onze ziel, met wat voor dingen kunnen we onze ziel verzadigen? Alleen God zal onze Hanya dorst lassen. Tuhan yang bisa memuaskan hausnya jiwa ini, saudara. Alleen God zal onze ziel verzadigen. Saudara baca dalam Roma 13 ayat 13-14. Wij kunnen het ook lezen in Romeinen hoofdstuk 13. Mengapa kita harus bangun dari tidur? Verder gaan, waarom moeten wij wakker worden uit onze Dikatakan geestelijke slaap? demikian bunyi firman Tuhan. Zo zegt Gods woord tot ons. Marilah kita hidup dengan sopan. En Romeinen 13 vers 13, laten wij eerbaar wandelen. Seperti pada siang hari. Laten wij eerbaar leven zoals bij lichte dag. Jangan dalam pesta pora dan kemabukan. Niet in brasserijen, niet in feesten of drinkgelagen. Jangan dalam percabulan dan hawa nafsu. Niet in wellust en losbandigheid. Jangan dalam perselisihan dan iri hati. Niet in twist of ruzie en nijd. Ayat 14 dikatakan. En vers 14 zegt, Tetapi maar kenakanlah doet aan, doet aan. Kenakanlah Tuhan Yesus Kristus. Hier staat het letterlijk, maar doet de Heere Jezus Christus aan. Sebagai perlengkapan senjata terang. En in Indonesisch is als geestelijke wapenrusting van het licht. Janganlah merawat tubuhmu untuk memuaskan keinginannya. Laten wij niet alleen maar steeds zorgen wijden aan het vlees of aan het lichaam dat wij hebben. Untuk saudara dan saya bisa bangun dari tidur rohani. En dat wij wakker zullen worden uit onze geestelijke slaap. Terus bangun dari tidur rohani. Jangan sampai rohani kita tertidur. En zoals we gehoord hebben, laten wij niet toelaten dat we geestelijk in slaap worden gesust. Alkitab mengatakan, De Bijbel zegt erover, pakai pakaian Tuhan Yesus Kristus. doet de kleding de Heere Jezus Christus aan. Pakai pakaian Tuhan Yesus Kristus. Hier staat het, doet de Heere Jezus Christus kleding aan. Nah, apa maksudnya di sini, saudaraku? Wat is de bedoeling Kenapa hiervan? kita harus memakai pakaian Tuhan Yesus Kristus? Waarom moeten wij de kleding de Ja. Heere Jezus Christus Bukan pakaian yang aandoen? dulu Tuhan Yesus pakai 2000 tahun yang lalu. Tidak, Hier bukan wordt itu niet mee maksudnya. bedoeld de kleding die de Heer Jezus ooit heeft gedragen. Hier 2000 jaar geleden op aarde. Nee, broers en Bukan, zusters. ini Nee, semuanya diartikan secara rohani. maar dit heeft een geestelijke betekenis. Ini berbicara pola hidup, gaya hidup. Dit spreekt over onze levensstijl, levensmanier. Gaya hidup kerajaan sorga. Levensmanier van het koninkrijk van de hemel. Ini berbicara pakaian Tuhan Yesus Kristus. Dit wordt bedoeld met de kleding van de Heere Jezus Christus. Mari kita lihat kembali kepada Alkitab. Kom, laten wij teruggaan naar de Bijbel. Waktu Tuhan Yesus berjalan di Jericho, Toen de Heere daar liep, ook daar bij Jericho. Alkitab berkata ada De Bijbel perempuan yang 12 tahun sakit pendarahan. De Bijbel zegt, er was een vrouw die 12 jaar een bloedvloeiing leed.
Dan perempuan ini sudah mencoba ke berbagai dokter, tetapi tidak ada satu dokter pun yang bisa menyembuhkan En de sakitnya. Bijbel zegt dat zij zoveel verschillende dokters had, maar dat geen enkele dokter haar kon helpen van haar ziekte. Tetapi ketika dia dengar Maar toen zij hoorde Yesus lewat di depan rumahnya, dat Jezus voorbij zal gaan, lalu perempuan ini berkata di dalam hatinya, en deze vrouw zei in haar hart, asal saja ku jama jubahnya, als ik maar de zoom van zijn kleding asal aanraak, saja ku jama jubahnya, als ik maar de zoom van zijn kleding of kleding aku aanraak, akan sembuh. zal ik genezen zijn. Dan benar saudaraku, En het is waar, broeders en ketika zusters, perempuan ini menjama jubah Tuhan toen Yesus, deze vrouw alleen maar de zoom van de kleding van Jezus Tuhan aanraakte, Yesus berkata, de Heer zeide, ada kuasa yang keluar er is dari een kracht, tubuhku. er is een kracht die van mij is uitgegaan. Dan perempuan yang sakit 12 tahun pendarahan ini saat itu disembuhkan oleh Tuhan. En de vrouw die 12 jaar een bloedvoeding leed, op datzelfde moment werd zij genezen door de Dan Heer. Rasul Paulus mencatat, saudaraku, En apostel Paulus heeft ook iets geschreven. anak-anak Tuhan, gereja Tuhan Kinderen van God, harus mengenakan pakaian Tuhan Yesus Kristus. kerk van God. Paulus schrijft hier, wij moeten aandoen de kleding van de Heere Jezus Christus. Artinya gereja Dat betekent- memiliki gaya hidupnya Tuhan Yesus Dat Kristus. betekent dat wij als kerk ook de levensstijl, levensmanier van de Heer Jezus aan moeten wenden. Sehingga kemana saja gereja ada, pergi. Zodat waar de kerk ook naartoe gaat. Kemana saja anak-anak Tuhan hadir. Met andere woorden, waar de kinderen van God aanwezig zijn. Pasti saudaraku, Zeker. di broeders en situ zusters, akan terjadi mujizat. zeker zullen daar ook wonderen gebeuren. Pasti saudaraku, Zeker, di broeders en situ zusters. akan terjadi kesembuhan. Zullen daar ook genezingen komen. Pasti saudaraku, Zeker, di broeders en situ zusters. akan terjadi pemulihan. Daar zal ook herstel. Kenapa? Waarom? Karena gereja memakai pakaian Kristus. Omdat de kerk de kleding van Heere Jezus Christus draagt. Pakaian yang luar biasa. Die geweldige kleding. Yang bisa melakukan mujizat-mujizat. En dat hij ook vele wonderen en tekenen heeft Nah gedaan. saudaraku, saya dapat bayangkan waktu itu. Broeders en zusters, ik kan me voorstellen hoe dat was toen. Ketika Tuhan Yesus berjalan di Galilea. Toen de Heer daar ook liep, daar in Galilea. Ketika Tuhan Yesus berjalan di Jericho. Toen de Heer daar ook liep bij Jericho. Ketika Tuhan Yesus berjalan di Yerusalem. En hij was daar ook in Jeruzalem. Ketika Tuhan Yesus berjalan di En Betania. hij was daar ook in Betanië. Semua tempat yang dilewati oleh Tuhan Yesus ada kuasa dan mujizat Tuhan. En daar waar de Heer liep, daar waar de Heer kwam, daar gebeuren wonderen en tekenen. Seharusnya gereja juga memiliki kuasa yang En sama. eigenlijk moet ook de kerk eigenlijk dezelfde kracht hebben. Bukankah kita ini Bezitten. tubuh daripada Tuhan? Gereja adalah tubuhnya Tuhan. Want wij de kerk, wij allen zijn het lichaam van de Heer. Gereja adalah perwakilan Tuhan di bumi ini. Wij de kerk, wij allen zijn vertegenwoordigers van God. hier op Anak-anak aarde. Tuhan adalah perwakilan Tuhan di bumi ini. Kinderen van God zijn letterlijk ook de vertegenwoordigers van God hier op aarde. Jangan tidur, saudaraku. Laten wij niet geestelijk Mari slapen. kita bangun. Word wakker. Kenakan pakaian Kristus. Maar laten wij ook daarbij de kleding van Christus aandoen. Maka saya percaya, En ik geloof saudara dan saya dat u en akan ik, berjalan di dalam otoritas dat Tuhan. wij zullen lopen, wandelen in de autoriteit van Ada God. mujizat, Daar zijn wonderen. ada pemulihan, Daar is herstel. ada berkat Tuhan Daar is zegen. yang selalu mengikuti setiap langkah-langkah
hidup kita. Die Haleluya. ons steeds achtervolgen in elke stap van ons leven. Seperti Daud berkata, Zoals David heeft gezegd. kemurahan dan kebajikan Zijn goedheid en zijn genade selalu mengikutiku di sepanjang volgen jalan mij hidupku. steeds zolang Tuh, ik leef. seperti itu gereja. Zo zal ook de kerk moeten zijn. Seperti itulah anak-anak Tuhan. Zo zal ook een kind van God moeten zijn. Bangun dari tidur. Wakker worden uit de Jangan slaap. izinkan iblis, saudaraku. Laat er niet toe dat de Satan, broeders en Jangan zusters, izinkan iblis untuk menguasai kehidupan kita. laat niet toe dat de Satan ons leven overheerst. Jangan, saudaraku. Laat er niet toe, Kita broeders en harus zusters. bangun dari tidur. Wij allen, wij moeten wakker worden. Itulah sebabnya Petrus berkata En daarom Petrus heeft dalam gezegd 1 Petrus 5 ayat 8 sampai 9. in 1 Petrus hoofdstuk 5 vers 8 tot en met vers 9. Dikatakan demikian bunyi firman Tuhan. Zo zegt Gods woord tot ons. 1 Petrus 5 ayat 8 sampai 9. Petrus Sadarlah 5. dan berjaga-jagalah. Kom tot besef, word nuchter en waakzaam. Wake up, bangun. Word wakker. Lawanmu si iblis Uw tegenpartij, berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum uw tegenpartij gaat rond als een brullende leeuw. dan mencari orang yang dapat ditelannya. En hij zoekt wie hij zal verslinden. Waduh, saudaraku, iblis Broeders en tidak tinggal diam. Hier lezen wij dat de duivel niet stil blijft zitten. Iblis selalu bangun. Hij is altijd wakker. Gereja juga harus bangun. Maar zo ook omgekeerd, wij als kerk moeten ook wakker blijven. Iblis selalu berjalan keliling seperti singa yang mengaum-ngaum. De duivel gaat rond zoals een brullende leeuw. Tetapi firman Tuhan berkata, Maar Gods woord zegt tot ons, lawan dia. wederstaat hem. Lawan dia. Wederstaat hem. Dengan apa? Dengan iman yang teguh. En er staat Haleluya. hier met wat dan in ons geloof? Met een standvastig Lawan dia. geloof. Masalahnya kalau kita bisa lawan dia, kita harus bangun dulu, Maar saudaraku. als wij hem willen weerstaan, moeten we zelf ook wakker zijn. Kita harus bangun dari ketiduran Dan rohani. moeten wij wakker blijven. Iman kita harus teguh. Ons geloof moet standvastig. Baru kita bisa melawan dia. Dan pas kunnen wij hem weerstaan. Ah, sudah saatnya kita harus bangun dari tidur. Het is nu de tijd, het moment dat wij wakker moeten Karena worden. kalau kita tidur rohani itu mencelakakan kehidupan kita. Want als saudara. wij zelf geestelijk in slaap zullen vallen, dan zal het ons in gevaar brengen. Musuh sudah siap De vijand staat al klaar untuk menerkam kehidupan kita. om ons aan te vallen. Tahukah saudara, Weet u, broeders en zusters? sebuah kesalahan yang kecil saja, En zelfs al misschien een kleine fout, kesalahan yang kecil saja, misschien een kleine fout, setan bisa pakai untuk menghancurkan kita. kan de Satan gebruiken door onze kleine fout zelfs ook ons leven kapot te maken. Nggak usah kesalahan yang besar-besar, kecil saja setan Het bisa hoeft niet- pakai. Het hoeft niet een zo'n grote fout zijn wat wij maken, maar zelfs ook die kleine dingen of die kleine fouten de Satan zal willen gebruiken. Itulah sebabnya firman Allah berkata, En daarom Gods woord zegt, jangan beri kesempatan kepada iblis. geef geen enkele Jangan. gelegenheid aan de duivel. Kalau hari ini kita melakukan kesalahan, cepat-cepat bereskan dengan Tuhan. Als wij Haleluya. deze dag een fout maken, laten we ze dan zo snel mogelijk Cepat eigenlijk bereskan dengan Tuhan. in orde maken met God. Tuhan pulihkan saya. Heer, herstel mij. Tuhan ampuni saya. Heer, vergeef mij. Tuhan sembuhkan saya. Heer, genees mij. Cepat-cepat datang bereskan dengan Laten wij Tuhan. zo snel mogelijk eigenlijk. Jangan sampai In orde iblis maken. ambil kesempatan. Laten niet toe dat de duivel de gelegenheid daardoor krijgt. Sehingga dia bisa menghancurkan kita. Zodat hij op een gegeven moment ons leven kan kapot maken. Dia bisa menghancurkan rumah tangga kita. Maar niet alleen ons eigen persoon, maar ook ons gezin. Dia bisa menghancurkan masa depan kita. Niet alleen maar ons gezin, maar ook onze toekomst. Jangan beri kesempatan kepada iblis. Geef geen enkele
gelegenheid. Tetapi kita harus bangun dari tidur. Maar wij zelf moeten Halleluja. wakker worden Ja. uit een geestelijke slaap. Nah, saya akan kasih ayat yang terakhir. Ik wil u laatste vers geven. Kejadian 28, Genesis 28, ayat yang ke-16. vers 16. Berkata demikian. Kejadian 28 ayat 16. Genesis 28, vers 16 Dikatakan demikian. zegt iets. Ketika Yakub Toen bangun dari tidurnya. Jacob uit zijn slaap ontwaakte. Siapa ini Yakub, saudaraku? Wie was die Jacob, broers en Dari zusters? Yakub ini muncul Israel. Van Jacob, zo is ook de ontstaan Israël. Ketika dia bangun dari Toen tidurnya, Jacob uit zijn slaap ontwaakte, wakker werd, berkatalah ia, zei hij: sesungguhnya Tuhan ada di tempat ini. waarlijk, het is echt waar, de Ja. Heere is aan deze plaats verschenen. Dan aku tidak mengetahuinya. En ik heb het niet geweten. Kalau Yakub dia tinggal tidur, dia nggak pernah akan tahu bahwa Tuhan ada di situ. Maar wanneer Jacob dan steeds in zijn slaap zal blijven zitten, dan zal hij ook daarna niet kunnen beseffen of weten dat de Heer werkelijk daar in de plaats kwam. of Tapi is. puji Tuhan, Yakub bangun dari tidur. Maar hier staat het, Jacob is uit zijn slaap ontwaakt. Baru dia sadar, saudaraku. En dan pas kwam hij tot besef. Oh, Tuhan ada di sini. Waarlijk, de Heere God is hier in deze plaats verschenen. Hanya orang Kristen, hanya anak Tuhan Alleen een kind yang van God, bangun dari tidur rohani. een christen die werkelijk uit de geestelijke slaap is ontwaakt. Mereka dapat merasakan kehadiran Tuhan. Haleluya. Zij kunnen voelen eigenlijk Gods aanwezigheid. Puji Tuhan. Halleluja. Mari saudara, kita mau Prijs berdoa de Heer, kepada broeders en Tuhan. zusters. Wij willen samen bidden. Hari-hari ini Wij leven in deze tijd, deze kita mau dagen. bangun dari tidur. Laten wij dan allen wakker worden, ontwaken uit onze slaap. Jangan kehidupan saudara dipengaruhi karena keadaan sudah semakin sulit. Laat ons leven niet steeds beïnvloed worden door de condities, omstandigheden die ons invloed brengen. Saya mengerti, saya Ik mengerti. begrijp het. Mungkin saat ini saudara dalam keadaan susah. Het kan ook zo zijn dat u op dit moment heel moeilijk hebt. Atau mungkin saudara dalam keadaan sakit. Het kan ook zo zijn dat u op dit moment ook ziek bent. Sedang menghadapi pergumulan tantangan di dalam hidupmu. En dat u zit met een grote strijd, tegenstand in uw leven. Saya mau mengatakan satu hal Ik wil saudara. alleen één ding tot u zeggen. Jangan hidupmu terfokus kepada persoalanmu. Laat niet steeds uw focus zijn op al uw Tapi problemen. mari saya mengajak saudara. Maar ik wil u aansporen. Pandang Yesus. Ziet op naar Jezus. Pandang Yesus. Ziet naar Jezus. Bangun dari tidur rohanimu. Word wakker uit uw geestelijke slaap. Ketika engkau bangun dari tidur rohanimu, engkau akan tahu bahwa Tuhan hadir bersama-sama dengan engkau. Ontwaak uit uw slaap. Wanneer u wakker bent geworden, zult u ook tot besef gekomen dat de Heere God ook werkelijk in uw plaats aanwezig is. Seperti Yakub. Zoals Jacob dat zegt. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken u. Terima kasih buat firman-Mu Wij danken u voor uw yang Kau woord. sudah sampaikan pada siang hari ini Dat melalui u- mulut bibir hamba-Mu. Door is gegeven door de lippen van uw dienaar. Terima kasih Engkau sudah ingatkan kami Wij Tuhan. danken u, Heer, dat u ons herinnert. Kami bangun dari tidur kami. Dat wij zelf uit Jangan geestelijke sampai slaap kami moeten ontwaken. tertidur secara rohani kami. En dat het niet zo moet zijn dat wij geestelijk inmiddels in slaap zijn gevallen. Musuh sudah siap Want de vijand staat klaar untuk menerkam, om aan te untuk vallen. menghancurkan Om te vernietigen. setiap kehidupan anak-anak Tuhan. Elk leven, elk kind van u. Tapi kami sudah dengar firman Tuhan. Maar wij hebben uw woord al gehoord. Kami mau bangun Wij dari willen wakker ketiduran worden rohani. uit de geestelijke Kami slaap mau komen. berjaga-jaga. Wij willen waakzaam zijn. Kami terus meningkatkan kehidupan kerohanian En kami. dat wij ook steeds en steeds willen
groeien in Sehingga het ketika geestelijke. musuh datang, kami dapat melawannya dengan iman yang teguh En kepada wanneer Tuhan. de vijand op ons leven afkomt, dat wij hem kunnen weerstaan met dat standvastig geloof in ons. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Terima kasih Tuhan. Wij danken u. Engkau Tuhan yang tidak berubah. U bent de God die nooit veranderd is. Kuasamu tetap sama. En uw kracht blijft steeds hetzelfde. Janjimu ya dan amin. Uw beloften zijn ja en amen. Langit bumi boleh bergoncang, Hemel en aarde zullen straks wandelen. tetapi firman-Mu tinggal kekal sampai Maar uw selama-lamanya. woord blijft. Kami berdoa buat anak-anak-Mu yang sakit We saat willen ini. bidden voor de kinderen die ziek zijn Oh, op dit moment. sakit apa saja En wat Tuhan. voor ziekte zijn we Hamba zitten. berdoa dalam nama Yesus. Dina wil bidden in de Dalam naam nama van Yesus. In de naam van Jezus. Kalau kami mengenakan pakaian Kristus, Wanneer wij uw kleding willen aantrekken, mujizat de Heer pasti Jezus terjadi. Christus, dan zullen er zeker Kesembuhan wonderen gebeuren. pasti terjadi. Dan zullen er ook genezingen gebeuren. Pemulihan pasti terjadi. Dan zullen er ook herstel komen. Terima kasih Tuhan. Wij danken u. Terima Heer. kasih. Kami Wij percaya danken u. Wij geloven Engkau senantiasa memelihara kehidupan dat anak-anak. u steeds voor al uw kinderen zorgt. Oh Tuhan, Engkau senantiasa menjaga kehidupan anak-anak. En wij geloven dat u steeds over al uw kinderen waakt. Engkau senantiasa memberkati kehidupan anak-anak-Mu. En dat u ook steeds uw kinderen zegent. Terima kasih Bapa di sorga. Wij danken u, Hemelse Hamba juga Vader. berdoa buat anak-anak-Mu yang berulang tahun. Uw dienaar wilt ook bidden voor de kinderen die jarig zijn of geweest. Ataupun pernikahan, ulang tahun Of in pernikahan. een huwelijksleven. Tuhan berkati. Heer, zegen hen. Di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. In de naam van de Vader, de Zoon, de Heilige Di dalam Geest. nama Tuhan Yesus In Kristus. de naam van onze Heer Jezus Tuhan berkati. Christus. Zegen hen allen. Berkati pekerjaan mereka. Zegen hun werk. Berkati usaha mereka. Zegen hun zaken. Berkati studi mereka. Zegen hun studie. Berkati rumah tangga mereka. Zegen hun gezin. Dalam nama Yesus. In de naam van Dalam Jezus. nama Tuhan Yesus Kristus. Kami juga berdoa Tuhan. En zo willen wij ook Kami bidden. percaya Wij geloven. Tuhan yang mengatur semuanya ini. U regelt alles. Satu kali pasti Tuhan akan pertemukan kami gerejamu, jemaatmu En dat wij Tuhan. elkaar als uw kerk weer zullen zien of Untuk kami boleh ontmoeten. beribadah En bersama-sama. dat wij samen u Kami mogen menyerahkan dienen. waktunya dan harinya kepada En Tuhan. wij brengen alles in uw handen, ook de tijd, Heer. Karena kami De percaya dag. En wij geloven. Tuhan adalah lebih berkuasa dari segala sesuatu. We geloven dat u machtiger bent en machtig bent over alles. Engkaulah yang mengatur semuanya ini. U bent degene die voor ons regelt. Terima kasih Bapa. Wij danken u, Dalam Vader. nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Kami Jezus sudah Christus berdoa. hebben wij gebeden. Haleluya. Halleluja. Amin, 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 amin. Puji Amin. Tuhan. Saudaraku, Prijs sebelum de Heer, kita tutup broeders en ibadah zusters. live streaming ini, Voordat wij livestreaming dienst saya akan memberikan sluiten, pengumuman. geef ik u ook de mededelingen door. Sebentar, jam 4 sore ada ibadah anak-anak sekolah minggu. Straks om 4 uur is daar weer de zonneschool. Lalu hari Jumat kita ada doa bersama lewat Zoom. En aanstaande vrijdag is er ook tijd om te bidden met Zoom. Jam 7:30 sampai jam 8 malam. Om 7:30 tot 8 uur 's avonds. Lalu di hari Jumat yang sama ada ibadah anak-anak muda. Jam Maar op 9 malam. dezelfde dag, op de vrijdagavond, om 9 uur in de avond, is er tijd voor de jongeren. Puji nama Jongerendienst. Tuhan. Prijs de naam Mari van de kita Heer. tutup ibadah kita. Kom, laten wij sluiten ons dienst. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u, Heer Jezus. Engkau sudah tolong pimpin ibadah U ini hebt boleh ons berjalan dengan baik. geholpen en geleid. Sekarang waktunya Tuhan. Nu is de tijd. Berkatilah anak-anak. Zegen u al uw kinderen. Saudaraku, Broeders en terimalah zusters, berkat dari Allah Bapa, ontvang de zegen van de hemelse cinta Vader kasih daripada Tuhan Yesus en de Kristus, liefde van onze Heer Jezus dan Christus persekutuan Allah Roh Kudus en gemeenschap door zijn heilige geest, menyertai hidup saudara dan die saya. is met u en mijn leven Mulai hari ini, vanaf deze dag besok, en bahkan morgen sampai Maranatha Tuhan Yesus tot datang kembali. Maranatha, de Heer Jezus. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, In de naam van onze Heer kami Jezus sudah Christus berdoa. hebben wij gebeden. Semua berkata We haleluya. zeggen halleluja. Amin. Tuhan Yesus Amen.
memberkati saudara semua. De Heer Jezus zegent u allen.